Bij 65.000 Zeeuwen viel hij de afgelopen weken weer op de mat. De uitnodiging voor de corona-herhaalprik. En dat is niet voor niks. Het is niet een acute dreiging. Het is wel zo, als je kijkt naar het rioolwater, waar heel goed het aantal virusdeeltjes wordt bijgehouden, dat gaat weer een beetje omhoog. En verder in deze Zeeland nu. Na jaren wachten eindelijk weer stunten op de golven. En deze machine moet een einde maken aan irritaties. Goedenavond. Het herinnert ieder jaar weer aan de coronaperiode. De herhaalprik die door de GGD wordt gegeven aan mensen die een hoger risico lopen om ernstig ziek te worden door corona. 60-plussers zijn veruit de grootste groep die een prik mogen halen. Drukken we het even af, want er staat dat het 2 minuten afgedrukt moet worden. Hè? Een van de locaties waar de prik wordt gezet is hier in de Zeelandhallen in Goes. Naar verwachting zullen zo'n 65.000 mensen de prik halen. En de GGD benadrukt hoe belangrijk het is om die prik te halen. Corona blijft gewoon, het is er nog steeds. En wij vinden als GGD het heel belangrijk om de mensen de mogelijkheid te geven om zich voldoende te beschermen. Dus zeker voor de risicogroepen is het goed dat ze toch van deze aanbieding gebruik maken. Veel is hetzelfde als vorig jaar. Maar de mensen van 18 tot en met 49 jaar die jaarlijks de griepprik krijgen, ontvangen dit jaar geen uitnodiging. Nou, er is wel gebleken dat onder die groep, dat we dan toch definiëren als de iets jongeren, dat het risico op ernstige ziekte naar aanleiding van een coronabesmetting lager is. Dus met dat oogpunt is besloten om hen niet meer op te roepen. Maar als je toch de vaccinatie wil halen, ben je altijd welkom. Ook als je niet in een risicogroep valt. En ook op straat wordt er nagedacht over die herhaalprik. Mevrouw, heeft u een uitnodiging gehad voor de coronavaccinatie? Ja, dat heb ik gehad. En gaat u hem ook gebruiken? Ik ga hem zeker gebruiken. Ik ga hem halen. En waarom? Nou, omdat ik de leeftijd heb en ik loop liever geen risico. Merkt u dat het in uw omgeving ook nog leeft of dat niet? Ja, ik denk het niet zo heel erg. Ik denk dat het een beetje weggeëpt is. Maar dat geldt met name ook de jongere lieden. Gaat u de coronavaccinatie halen? Ja, absoluut. En waarom? Ik ben op een leeftijd die risico loopt. En daarom vinden experts het belangrijk dat juist die doelgroep de vaccinatie haalt. Als je afweer niet zo goed is, dan kun je van een voor andere mensen onschuldig virus kun je toch flink ziek worden. Soms zelfs zo ziek dat je in het ziekenhuis komt of erger. En daarom is het goed om jouw zwakke afweer te versterken met een vaccin. Er is geen acuut gevaar, maar bewustzijn van het virus blijft volgens de immunoloog belangrijk. We moeten ook geen paniek zaaien. Het is niet een acute dreiging, zoals we dat 5 jaar geleden hadden. Het is wel zo, als je kijkt naar het rioolwater, waar heel goed het aantal virusdeeltjes wordt bijgehouden, dat gaat weer een beetje omhoog. Tot 5 december wordt de coronavaccinatie door de GGD gegeven. Met windstoten tot 80 km per uur kunnen we wel spreken over een eerste najaarstorm die vandaag over Zeeland trekt. Ondanks dat veel bomen nog volop in blad staan, viel de schade vooralsnog mee. Een afrit van de A58 bij Oost-Soerburg was wel enige tijd dicht vanwege losgewaaide takken. En vanwege de wind heeft het KNMI code geel afgegeven en dat geldt nog tot vanavond 9 uur. Maar de wind was goed nieuws voor surfers. Want waar fietsers bij stevige wind uitkijken naar het NK tegenwindfietsen, doen windsurfers dat naar de Slag om Domburg. En het is voor het eerst sinds 2019 dat dit evenement door kon gaan. Windkracht 8, zon, met je surfmatties aan de dijk staan. Perfect. Het was de hele week spannend. Zou de wind hard genoeg waaien of toch niet? Belangrijk, want het gaat hier om een zogeheten stormchase-event. Dus we wachten tot het 30 knopen waait of meer. En dan pas gaan we de wedstrijd varen. Dus dat is gegarandeerde actie. En dit is ook echt niet voor mietjes. En dat bleek maar weer, want de surfers uit heel Europa gingen hevig tekeer in het water. En dat kon ook. Golven zijn tot 4,5 meter hoog. En de jongens gaan soms 12 meter, 15 meter de lucht in en dan maken ze soms wel dubbele loops. Dat is gewoon helemaal fantastisch.
De windsurfwedstrijd trok veel bekijks en mede dankzij spectaculaire salto's als deze was het voor de toeschouwers ook een feestje om naar te kijken. Een gave dag. Wachten wordt beloond zoals je ziet, hè? Dit is de mooiste dag van het jaar. En nu maar hopen dat het volgend jaar net zo hard waait als vandaag. Na een val is het wielerseizoen voor Mick van Dijken voorbij. Zaterdag kwam de wielrenner uit Kolijnsplaat tijdens een trainingsrondje ten val bij Schoren. Daarbij brak de 25-jarige onder meer zijn sleutelbeen op 5 plekken. Van Dijken is daar dezelfde dag nog aan geopereerd. Doordat ook zijn schouderkom is gebroken, die op natuurlijke manier moet genezen, is de rest van het wielerseizoen voor hem nu verloren. En een primeur in Goes, want daar staat nu de eerste bulkmachine voor statiegeldflesjes en blikjes. De machine staat op het terrein van autopoetsbedrijf Sleutelen aan Vermogen. Een bedrijf voor mensen met een achterstand op de arbeidsmarkt. Het is voor veel mensen een bron van ergernis. In de rij staan om al je statiegeldflesjes en blikjes in te leveren. Zeker als je zo'n zak vol hebt. Maar er is nu een uitkomst. In deze bulkmachine kan je 100 blikjes of flesjes tegelijk gooien. In snel tempo wordt dan het statiegeld berekend. Oké, alles erin. Een vuilniszak vol heb je gewoon binnen 10 minuten verwerkt. En het mooie is dat je of het kan doneren aan een goed doel, of je houdt het zelf. Het staat gelijk op je rekening. Dus ja, het is gewoon ideaal. De werknemers hebben voor het goede doel flink wat flessen ingezameld. Het geld gaat naar Spieren voor Spieren. Een doel dat bij het bedrijf past omdat sommige werknemers zelf een spierziekte hebben. Als die een spierziekte hebben, kunnen ze toch een leuke dag beleven. Maar de werknemers moeten ook zelf aan de bak, want de automaat moet ook worden onderhouden. We zijn natuurlijk een schoonmaakbedrijf, dus dat kunnen we heel goed. En ja, dat zal 2 keer per dag moeten. De zakken moeten eruit waar de blikjes en de flesjes in komen. En ja, dat zal dan ook weer opgeslagen moeten worden. Dus ja, er zitten extra werkzaamheden aan, wat het eigenlijk alleen maar leuk maakt. Statiegeld Nederland is nog op zoek naar meer locaties in Zeeland om zo'n bulkautomaat te plaatsen. Zeeuwse jongeren helpen door haar eigen ervaringen te delen. Dat is de droom van Geertje uit Middelburg. Geertje was slachtoffer van een loverboy, werkte achter het raam, raakte verslaafd en zat regelmatig in de gevangenis. Inmiddels is ze 15 jaar clean en wil ze zich gaan inzetten als ervaringsdeskundige. Dit is Geertje, 41 jaar en moeder van 7 kinderen. Inmiddels heeft ze haar leven op de rit, maar dat was lange tijd anders. Ik was altijd wel een beetje rebels hoor. Ik begon met 11 jaar begon ik al met roken. Ik was 12 toen ik begon met blowen. Niet luisteren, zeg maar. Altijd met wat oudere kinderen omgaan. Waardoor ik uiteindelijk op mijn 16e ook zwanger ben geworden. En ja, nadat ik ben bevallen van mijn dochter is het eigenlijk helemaal fout gegaan. En ben ik in aanraking gekomen met loverboys. En ja, daarna ging het gewoon echt bergafwaarts. Ja. De jongen door wie Geertje in de prostitutie belandt, brengt haar ook in aanraking met drugs. Geertje raakt in die tijd zwaar verslaafd aan cocaïne en heroïne. Daardoor is ze een makkelijke prooi voor pooiers die misbruik van haar maken. Als ik niet ging werken, ja, kreeg je een pak slaag. En als je niet genoeg geld binnenhaalde, kreeg je ook een pak slaag. Je zit in zo'n isolement waar je heel moeilijk weer uit kan komen. Doordat je aan de drugs zit, blijf je ook hangen. Want ja, je krijgt toch elke dag wel een beetje drugs, snap je? Maar dan volgt er een keerpunt. Geertje wordt op Schiphol aangehouden omdat ze bolletjes cocaïne heeft geslikt. De tijd die ze in de gevangenis doorbrengt en de begeleiding die ze daarna krijgt, veranderen haar leven. Ja, nu ben ik 15 jaar verder en sta ik hier. En ik wil dolgraag als ervaringsdeskundige aan het werk. Want ik ben gewoon ervaringsdeskundige op het gebied van seksuele, criminele uitbuiting, drugsverslavingen. En ik ben ex-gedetineerde, dus ik heb eigenlijk het hele... alles in één. Ja, ik lach er wel om, het is niet grappig, maar ik heb gewoon alles in één. En ik kan daar gewoon heel veel over vertellen. Ik wil graag de jeugd ook gaan helpen hier in Zeeland. Omdat ik zie dat het hard nodig is. Geertje ziet het van dichtbij gebeuren. Douwendalen noemen ze een van de armste wijken van Middelburg. Maar als je kijkt, iedereen rijdt hier op een fatbike. Iedereen heeft nieuwe kleren, iedereen heeft merkkleding, iedereen heeft... Nou, hoe komen ze daaraan dan? Komt niet uit de lucht vallen. En hier in de studio aangeschoven Mercy Kamermans. Ja, Mercy, Geertje zegt seksuele en criminele uitbuiting zijn ook in Zeeland een probleem onder jongeren. Zeggen de cijfers dat ook? Ja, dat is eigenlijk wel waar wat ze zegt.
Afgelopen jaren is er veel onderzoek gedaan naar criminele uitbuiting, specifiek onder Zeeuwse jongeren. En daaruit blijkt dat ruim 4% van de Zeeuwse scholieren daar wel eens mee te maken hebben gehad. En waar hebben we het dan over? Dan gaat het bijvoorbeeld over dat je onder druk, onder dwang mensen moet oplichten, drugs moet dealen, ja, of de prostitutie ingeduwd wordt. Ja, en wat kan of wordt er gedaan om die jongeren hiervoor te waarschuwen? Nou, het blijkt dat vooral jongeren in het speciaal onderwijs, praktijkonderwijs, dat die heel kwetsbaar zijn om uitgebuit te worden. Dus daar is speciale aandacht voor. Wat ook blijkt uit dat onderzoek is dat veel ouders en ook onderwijspersoneel zich nog niet zo bewust zijn van de gevaren en van de signalen van criminele uitbuiting. Dus daar wordt ook aan gewerkt. En natuurlijk is het hartstikke goed dat mensen zoals bijvoorbeeld ook Geertje ja, misschien gastlessen gaan geven op scholen. Want ja, ook Geertje weet als geen ander hoe het is om crimineel uitgebuit te worden. Ursie, dankjewel. Ja, wolken sjeesden als Formule 1-auto's voorbij. Net zo snel opgevolgd door opklaringen en felle buitjes vandaag. Er stond een stormachtige wind, windkracht 8 en bij maximaal 19 graden. Morgen dan houdt die wind nog even aan. Wel iets minder sterk met maximaal windkracht 7 aan de kust. En gedurende de dag neemt de wind verder in kracht af met nog steeds kans op regen bij maximaal 17 graden. En de rest van de week die verloopt bewolkt en vanaf donderdag droger, zonniger en vooral ook warmer. En tot zover deze Zeeland. Volg ons online om op de hoogte te blijven van het laatste Zeeuwse nieuws. Waai vooral niet weg en nog een hele fijne avond.